Wow, vandaag kijk ik tv in de sneeuw. Woe! We zijn vandaag in Oostberg op het festje en er zijn hier al heel veel kinderen aan het spelen in de sneeuw. Wat vindt u van de sneeuw hier en de omgeving? Geweldig, prachtig vind ik het. Wat vindt u van de kinderen dat ze hier allemaal spelen? Nou, toch ook heel leuk. Eerst de kans om te spelen in de sneeuw. Hè, dit is een mooie plekje met bobbels en bobbels. Geweldig. Ja, en denk je dat het ijs nog wat zou worden? Ik denk het wel. Ik denk het wel. En hier is het altijd heel leuk schaatsen. Alle kinderen komen dan en de vaders en de moeders en het is altijd heel gezellig. Ja. Wat vind je van de sneeuw? Saai. Waarom saai? Omdat het koud is. Ja, waarom ga je dan spelen? Gewoon, dat is tenminste nog leuk. Heb je het ijs al uit te testen? Dat heb ik net gedaan. En? Slap. Kun je even laten zien hoe het ijs is? Ja hoor. Boom. Nou, heel slap dus. Sneeuwballen maken. Oh, heb je er al veel gemaakt? Ja. En vind je het niet te koud? Nee. Nee? Maar je hebt wel lekkere dingen aan. Wat heb je allemaal aan voor de kou? Jas, handschoenen, muts. Ik heb Dus je buts. Brandon. En wat nog? snowboots aan.